Ik heb een dikke, dikke vredespijp waar alleen jij op mag blazen. Yeah. Yeah. De Kids Cup van GroenLinks. Jullie willen dat Ronnie Flex een standbeeld krijgt in zijn geboorteplaats Capelle aan de IJssel. Ja, we dachten wat is nou een leuke actie, een positieve actie. En dat was een standbeeld voor Ronnie Flex. Het liep een beetje uit de hand. Veel enthousiasme, dus we dachten we maken er een petitie van. Die is al meer dan 1000 keer ondertekend ondertussen. Dus we hopen dat hij er straks echt gaat komen in Capelle aan de IJssel. Meneer, heeft u het goede nieuws al gehoord? Er komt wellicht een standbeeld van Ronnie Flex in Capelle aan de IJssel. U moet er niet aan denken. Wie is dat? Heeft u het al gehoord? Er komt wellicht een... Staat niet goed. Er komt wellicht een standbeeld van Ronnie Flex. Ja. Kent u die? Nee. Ronnie Flex? Nee, die ken ik niet. Ik ben oud. Ik weet niet meer welk nummer het was, maar een bekende tekst is doe je best op school. Ook een bekende tekst is ik ben zo stom als een kanaal of ik heb een vredespijp die alleen jij mag gebruiken. Ja, precies. Of jij neukt alleen die niggers en daar zit Capelle aan de IJssel op te wachten. Nou, blijkbaar wel. En ik hoorde dat zelfs Famke Louise fan die, is van het idee. Of wil, ja, die wil er natuurlijk naast, hè? Die wil meer profiteren. Ja, precies. Nou, ik weet niet. Misschien kan ze ook een petitie starten. Zingt liedjes, kent u zijn liederen? Ja. Ja, u kent zijn liederen? Nee. Ik ben oud, ik ben 90 jaar. Ik zal u eens een stukje voordragen van zijn liederen. Moet ik wat harder doen of niet? Want u hoort niet heel goed. Dat vasthoud? Ja. En luistert u goed, het is van Ronnie Flex. In de schemering van de disco is de regendans jouw taal. En dat je moet fokken met die nigga Jong Flex, dat weten we allemaal. Ik ben stoned als een garnaal. Ik heb een dikke, dikke vredespijp waar alleen jij op mag blazen. Yeah. Yeah. Met teksten als ik betaal je moeder als ze voor me stript in een bordeel. Nou, dat vind ik een kuttekst, dus dat interesseert me niet. Ik betaal je moeder wanneer ze voor me stript. Ja, weet je wat je doet? Nee. Bekijk het maar. Ga mee. Ja. Ga mee. Maar geen standbeeld? Nee. Nee, hoeft niet. Ga mee. Ga je schoenendoos? Een schoenendoos? Ja. Dus u had 1, 2, 3, 4 pillen gebruikt. Pillen? Wat voor pillen? Ja, dat is, ik droom die Flex altijd over. Ecstasy. Jezus, wat lul jij. Stomme taal. Het is van Ronnie. Die komt. Ronnie niet, heb ik nu al 10 keer gezegd. Hou nou eens op over die vent. Je bent gemaakt in een bordeel. Betaal je moeder als ze stript. Nee. Vindt u er wat van? Nee, ik kan er niks van. Daar ben ik te oud voor dit. Vindt u het lekker? Klinkt het een beetje... Wat zegt hij? Spreken de teksten u een beetje aan? Ik sta nog niet. Spreken de teksten u een beetje aan? Nee. Nee. En het mooie is, de gemeente betaalt het, dus u betaalt er allemaal aan mee. Ja. Ook uw standbeeld. Proficiat. Ja. Wat een geklets, man. Mag hij een standbeeld krijgen? Of een standbeeld mag neerzetten, voor mij wel hoor. Schitterend, hè? Zet maar lekker neer. Schitterend. Komt u ook kijken dan? Ja, natuurlijk kom ik kijken. En dan zal ik nog applaudisseren ook.